Het kabinet strooit op Prinsjesdag met miljarden en Zeeuwse bestuurders staan in de startblokken om het uit te geven. Het geld is er, de plannen moeten we zelf maken, uitvoeren maar. En verder in het nieuws vandaag. Coronapas niet nodig voor kerkbezoek. En begin op tijd met trainen voor een marathon. Goedenavond. Een stijgende zeespiegel, extra geld voor onderwijs en waterstoffabrieken. Woorden uit de troonrede waarbij de oren in Zeeland werden gespitst. Ondanks de demissionaire status van het kabinet werd toch nieuw beleid aangekondigd en met miljarden gestrooid. En we praten erover verder met politiek verslaggever Heiko Strietman. Die staat bij het provinciehuis in Middelburg. Heiko, wat viel er verder op in de troonrede? Nou, de nadruk die toch wel werd gelegd op klimaatverandering. In Zeeland wordt er al volop ingezet. Denk bijvoorbeeld aan het klimaatplan van Zeeland, waarin met name gekeken wordt naar water, de opvang van water, maar toch ook de mogelijke zeespiegelstijging. En dat laatste werd expliciet benoemd door koning Willem-Alexander in de troonrede. De klimaatverandering en de stijging van de zeespiegel gaan veel sneller en zijn veel ernstiger dan eerder voorzien. Hij noemde ook een bedrag van 7 miljard. Ik denk dan als gedeputeerde in Zeeland met de portefeuille water en klimaatadaptatie. Ja, kom maar op, want we hebben inderdaad een opgave. We stropen onze mouwen op en blij dat het erkend wordt. Maar er is meer. Zo wordt er voor achterstanden in het onderwijs 8 miljard euro beschikbaar gesteld. En daar is gedeputeerde Harry van der Maas erg blij mee. Ik vind dat enorm belangrijk. Je wil dat alle kinderen goed onderwijs ontvangen. Je ziet hier en daar dat er toch gaten gevallen zijn. Bij de een iets meer, bij de ander iets minder. Maar dat moeten we echt wegwerken. En dat kan met in ieder geval een deel van dit geld? Dat kan met dit geld, maar het is ook heel belangrijk dat we met elkaar nadenken. Hoe gaan we die geldmiddelen uiteindelijk inzetten? Wat voor Zeeland verder van belang is de 700 miljoen euro die wordt uitgetrokken voor waterstofprojecten. Want juist daarin wil Zeeland voorop gaan lopen. Belangrijk is dat we als Zeeland onze eigen plannen gereed hebben liggen. Met de industrie samen, Noordzeeport en de provincie zijn die gemaakt. Heel veel infrastructuur, ontwikkelingen op kennisgebied. Daar is geld voor nodig en dat de regering daar nu geld voor beschikbaar stelt, maakt dat die plannen ook uitvoerbaar worden. Het geld is er, de plannen moeten we zelf maken, uitvoeren maar. Heiko, we horen de bedragen allemaal om ons oren vliegen. Kwam er alleen maar positief nieuws uit Den Haag? Nee, er zijn ook wel zorgen. In de komende 10 jaar wordt er bijvoorbeeld 1 miljard euro extra uitgetrokken om door te kunnen bouwen. De vraag is alleen of en hoe dat geld Zeeland gaat bereiken. Want dat was in het verleden namelijk niet altijd vanzelfsprekend. We hebben gezien dat fondsen die in het verleden beschikbaar gesteld werden door het Rijk, dat die voor ons wat minder bereikbaar waren. We hebben daar ook echt geluid voor teruggegeven. En ik hoop natuurlijk dat nu deze fondsen voor ons wel bereikbaar zijn. Is er dan nog iets waarvan u zegt van, nu ik dit heb gehoord, ga ik nog eens een keer bellen, nog eens een keer praten in Den Haag om te kijken of onze positie nog een keer duidelijk voor het voetlicht kan komen? Langs twee kanten. Ik denk inderdaad vanuit Zeeland zelf, maar ook vanuit de gezamenlijke provincies, heb ik de indruk dat we echt steun hebben voor de regio's als het gaat over deze uitdaging. Heiko, zijn er verder nog zaken die spelen? Nou ja, wat men ook wel jammer vindt is de 1,3 miljard euro voor jeugdzorg. Gemeenten en met name Zeeuwse gemeenten hadden toch wel gehoopt op extra geld. En dat komt er voorlopig niet. Daarvoor is eerst een nieuw kabinet nodig met nieuw beleid. En dat is voorlopig nog ver weg. Ja, Heiko, dank je wel. En voor alle informatie over de miljoenennota en de gevolgen voor Zeeland kunt u terecht op onze site en in onze app. De protestantse en rooms-katholieke kerken gaan kerkgangers niet controleren op een coronabewijs. Volgens de kerken past de controle niet bij het karakter van de kerk. Vanaf komend weekend vervalt de 1,5 meter afstand, maar moeten mensen wel een coronabewijs laten zien voor een bezoek aan theater, bioscoop of horeca. De kerken roepen kerkgangers wel op om gepaste afstand te blijven houden tot anderen. In de rooms-katholieke kerken mag ook weer worden gezongen, maar dat moet dan wel weer op 1,5 meter afstand. De gemeente Noord-Beveland zegt het contract op met uitgever Trainews van de lokale krant waar de gemeente in adverteert. De uitgever hanteert sinds begin dit jaar een reformatorisch advertentiebeleid en weigert daarom aankondigingen van theater- en muziekvoorstellingen en activiteiten op zondag. In Capelle speelt deze discussie ook met dezelfde uitgever, maar die gemeente besluit volgende week pas over de toekomst van de samenwerking.
De gemeente Schouwen-Duiveland gaat geen maatregelen nemen om de gevolgen van stikstof in de Westhoek te beperken. Lokale maatregelen zouden geen zin hebben, omdat het volgens het gemeentebestuur de meeste stikstof die in het duingebied neerdaalt van buiten de gemeente komt. Stichting Duinbehoud twijfelt aan die bewering en zegt dat de gemeente om financiële redenen deze beslissing heeft genomen. De gemeenteraad is ook kritisch en wil in gesprek met de wethouder, maar dat zal vanwege drukke agenda's pas in december zijn. En dit zijn schilderijen van Kees Pluijgers uit Vlissingen, die nu voor het eerst in zijn leven worden geëxposeerd. En dat is bijzonder, want hij is 93 en tekent en schildert al zijn hele leven. Direct, toen ik kon bewegen, ja eigenlijk. Ja, toen tekende ik altijd grote haaien die andere vis opaten. Als ik teken, hou ik de dood een beetje weg. Ik heb niet veel sympathie voor de dood. In Galerie T is zijn werk nu te zien, maar hij kan zelf niet naar de expositie kijken, want de trap is te steil om met zijn rolstoel naar beneden te kunnen. Ik vind het niet zo erg, want mijn zoon heeft opnamen gemaakt. Ja, dat is tenminste nog iets. En straks nog in deze uitzending een kip uit Oosterland die ineens een haan blijkt te zijn. Maar nu eerst de kustmarathon, want na een jaar afwezigheid is het over 10 dagen weer zover. Bij de deelnemers begint het daarom nu ook al te kriebelen. En bij sommige tv-kijkers begint het ook te kriebelen als ze kijken naar al die hardlopers. Voor sommigen is het dan ook de reden om met de volgende editie mee te doen. Maar of dat nou voor iedereen zo'n goed idee is maar de vraag. Deze beelden brengen bij veel Zeeuwen een bepaald gevoel naar boven. Uit onderzoek is in het verleden gebleken dat veel Zeeuwen trots zijn op de kustmarathon. Maar ook krijgen mensen zin om te gaan hardlopen hiervan. Soms zelfs zodanig dat ze begin oktober besluiten om het jaar erna mee te gaan doen aan de kustmarathon. Maar de vraag is of dat verstandig is. Vanuit het niets binnen een jaar een extreme inspanning gaan doen. Ja, in theorie zou het kunnen als je een ideale opbouw erin maakt. Maar vaak is dat toch wel heel lastig. Dus ik zou er zelf persoonlijk iets langer voor rekenen. Dat is ook heel persoonlijk, maar dat zou ik zeker niet aanraaien. Want zeker als je nooit gesport hebt en je gaat dan looptraining doen, dat is sowieso heel belastend. En de kans is ook heel groot dat die mensen geblesseerd worden en niet eens de marathon halen. Want blessures zijn een groot probleem bij hardlopers. Erwin Adan is sportfysiotherapeut, maar we kennen hem ook als hardloper. Hij werd tijdens de laatste kustmarathon tweede achter Tim Pleijten. Bij hem in de praktijk is het deze dagen spitsuur. Zeker die laatste fase zie je echt wel mensen die dan heel fanatiek van stapel zijn gelopen en dan ineens toch wat pijntjes krijgen en dan in paniek raken en dan komen ze toch even langs. Ja. Het is dus niet slim om te fanatiek te zijn en binnen een jaar een marathon te willen lopen. Maar wat is dan verstandig? Ja, ik ga er vanuit van een jaar of 3 en dan moet je toch wel 3 trainingen per week doen, 3 jaar. En dan zit je tussen een duurloopje van 15 kilometer of 20. En dan kun je echt beginnen aan een marathontraining. Als je helemaal ongetraind bent is dat wel een grote stap om gelijk dan naar de marathon te gaan. Ik zou dan eerst wel een aantal tussendoelen stellen waarbij je gewoon wat kortere afstanden gaat lopen en eerst daar eens de focus op gaat leggen. En dan als je lichaam daaraan gewend is en dat gaat lekker, dan kan je wel doorstomen naar de marathon. Neem dus de tijd om je voor te bereiden op de kustmarathon en goed te trainen. Want dat maakt misschien het verschil of je zo richting Zoutelanden gaat of zo. Met wat hoge wolkensluiers en zon was het een mooie dag vandaag met maximaal 19 graden. Vannacht koelt het af tot minimaal 10 graden en is er kans op wat mist. Morgen krijgen we opnieuw zonnig weer bij 20 graden. Donderdag is er dan weer meer bewolking. Maar vanaf vrijdag keert het mooie najaarsweer weer terug en blijft het droog. En dan nog een opmerkelijk verhaal uit Oosterland. Want de kip van Gree Bolle wordt opeens een haan. Een paar weken geleden is de transitie ingezet. Gree kwam erachter toen de kip ineens begon te kukkelen en er was meer. Hij zit op zijn zuster. Ik dacht, dat meen je toch niet? Dat zal er toch geen aan horen? Ze kan worden groter. Zat in de buurt, maar wat ik nog meemaken, dat weet ik niet. Hoor. Ik zei, wat had dat nou toch? Is dat door een transgaande roe? Bestaat dat nou? Zit u wel te wachten op een haan? Nee, hè? Zeker niet. Die heeft zo om 5 uur of 4 uur al beheen. En begint deze ook al om 5 uur? Ja, die gaat daar een beetje doen. Dan slaat hij met zijn vleugels en dan zei hij... Ik dacht, ja, je kan het nog niet goed, maar het gaat wel komen. Dus ja, kan maar 1 eitje op een dag en dat is toch niet veel.
Nee. Nu komt geslachtsverandering bij kippen overigens vaker voor. In dit geval gaat het waarschijnlijk om een hormonale afwijking. En zo is dit ei ook weer gelegd. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond en tot morgen.